Muziek. Voor veel mensen belangrijk en voor bijna iedereen iets dagelijks. Het maakt je vrolijk, het helpt je als je het even niet ziet zitten of het versterkt het gevoel wat je al hebt. Muziek hoort bij je leven. Als je het mij zou vragen, zou ik niet weten wat ik zonder muziek zou moeten. En dat geldt voor veel meer mensen. Je groeit op met muziek, het is overal om je heen. Ook al zijn de mensen in je omgeving niet muzikaal, dan hoor je het wel op televisie, in de lift of van de fluitende vogels. Als kind is het leuk om uit te proberen. Je leert dat je geluiden kan maken. Zo ook met instrumenten. Zoals ik bijvoorbeeld deed met het drumstel. Als je wat ouder bent en eenmaal echt hebt geleerd wat samen spelen, samen delen betekent, en dan vooral het samen spelen, leer je wat je samen allemaal kan bereiken. Samen muziek maken geeft je het gevoel dat je deel uitmaakt van iets groters. Je werkt allemaal samen om iets moois te maken, waar anderen graag naar luisteren. Dit maakt me weer duidelijk hoeveel en hoe graag we luisteren naar muziek. Muziek dat we zelf of samen maken, of misschien juist wel muziek dat iemand anders maakt. Maar waarom eigenlijk? Wat is het dat ons zo aanspreekt in muziek? Daarom stelde ik mezelf de vraag, waarom luisteren mensen zo graag naar muziek? Er zijn hier natuurlijk veel verschillende redenen voor, en voor iedereen is dit deels ook iets persoonlijks. Muziek kan je een fijn gevoel geven doordat het je doet denken aan iets van vroeger. Een mooie herinnering of bijvoorbeeld een heel fijn moment. Ook kan muziek je in een bepaalde sfeer brengen. Bijvoorbeeld de kerstmuziek, waardoor je een kerstgevoel krijgt. Iedereen heeft bepaalde muziek die je aan iets doet denken. En naast persoonlijke redenen is er ook onderzoek gedaan naar waarom mensen zo graag naar muziek luisteren. De eerste reden is communicatie. Onderzoekers zeggen dat muziek zo'n oud communicatiemiddel is, dat het nog ouder zou kunnen zijn dan taal. Muziek geeft ons de mogelijkheid om te communiceren met mensen die bijvoorbeeld een andere taal spreken. Een vergelijking is de taal die ouders praten tegen een baby. Dit kan je ook wel een soort muziektaal noemen. Vaak is dit heel ritmisch, met een herhaling van korte en lange tonen. En melodisch, met hoge en lage tonen. Wanneer ouders met meer grammatica gaan praten, articuleren ze duidelijk, zodat een kind gewend raakt aan de klanken van bepaalde woorden. Naast communicatie kan je door het luisteren naar muziek als het ware spelen met al je psychische processen, bijvoorbeeld emoties, herinneringen en je geheugen. Dit worden ook wel je cognitieve functies genoemd. Je ontwikkelt je cognitieve functies als je een kind bent. Je zou dit kunnen vergelijken met kleine leeuwtjes. Zij spelen met elkaar om te leren hoe ze moeten vechten. Op dezelfde manier is muziek een middel om je eigen emoties te kunnen ontdekken. Muziek is iets heel speels en is voor de mens veel makkelijker te begrijpen dan bijvoorbeeld tekst of beeld. Muziek helpt je om te begrijpen wie je bent. En het helpt je omgaan met je emoties. Als je jonger bent, hoor je veel verschillende soorten muziek. En dat draagt allemaal bij aan je muzikale ontwikkeling. Vaak hoor je veel muziek die je ouders graag luisteren. Of laten je ouders je luisteren naar bijvoorbeeld populaire kindermuziek. Zoals ik bijvoorbeeld helemaal weg van K3. Als je ouder wordt, vorm je steeds meer je eigen muzieksmaak. Dit is belangrijk voor veel jongeren, omdat de muziek die je luistert laat zien wie jij bent. Daarnaast helpt het je om aansluiting te vinden bij een groep. Binnen deze groep kan je jezelf uiten op muzikaal gebied en daarnaast ook nieuwe muziek leren kennen. Door met elkaar te luisteren naar muziek en meningen hierover te delen, ontwikkel je je steeds meer op muzikaal gebied. Jongeren luisteren ook graag naar muziek, omdat ze op deze manier hun emoties kunnen uiten. Als je bijvoorbeeld boos bent, dan draai je de muziek harder. Zelf heb ik dit niet, maar wat ik wel herken is dat ik bepaalde muziek luister als ik verdrietig ben en andere muziek als ik juist blij ben. Muziek helpt me dan omdat het beter in woorden kan brengen hoe ik me voel dan dat ik dat zelf kan op dat moment. Naast dat muziek helpt bij het vaststellen van je identiteit, is muziek heel belangrijk voor de sociale cohesie. Hiermee bedoelen we dan de samenhang in de maatschappij, in een groep of tussen verschillende groepen. Zoals ik al eerder zei, geeft samen muziek maken je het gevoel alsof je deel uitmaakt van iets groters. Als je samen muziek maakt, ben je samen bezig met het maken van iets waar je allemaal deel van uitmaakt en waar je je best voor hebt gedaan. Dit is natuurlijk niet alleen zo als je muziek maakt, maar ook als je er naar luistert. Dit doe je samen. Je deelt allemaal de passie voor muziek. En muziek helpt je zo bij het creëren van een groepsgevoel. Ditzelfde gevoel had ik ook toen ik bij een concert was van John Mayer en deze foto maakte. Venture Boulevard and all the bad boys standing in the shadows and the girls are home with broken hearts and I'm free, free from.
Veel filmpjes van concerten, zoals bijvoorbeeld deze van John Mayer, zie je hoe het publiek meegaat met de liedjes. Ze springen samen bij een meer up-tempo liedje, of het publiek zwaait heen en weer met lichtjes bij een rustiger of een gevoelig liedje. Hier zie je een heel duidelijk voorbeeld van de cohesie die er dan ontstaat. Muziek speelt een grote rol in ons dagelijks leven. We luisteren muziek tijdens een begrafenis, waar muziek ons herinnert aan iemand die we zijn verloren. Ook luisteren we muziek op feestjes, dansend en lachend. We luisteren naar verschillende soorten muziek voor alle emoties die we voelen. Het helpt ons om te begrijpen wie we zijn en waar ons muzikale hart ligt. Ik stelde mezelf de vraag waarom mensen naar muziek luisteren. Waarom luister ik graag naar muziek? Ik ben erachter gekomen dat de belangrijkste redenen zijn dat je met muziek kan communiceren. Op deze manier kan je ook spelen met je cognitieve functies en het is erg belangrijk voor de sociale cohesie. Muziek luisteren hoort bij het dagelijks leven. Zelf ben ik altijd erg nieuwsgierig naar de betekenissen achter liedjes. Waarom is iets op een bepaalde manier gedaan en wat wil iemand nou eigenlijk echt zeggen? Daarom wilde ik graag meer te weten komen over hoe het kan dat iedereen op een bepaalde manier een eigen muzikaal hart heeft. Ik ben op onderzoek gegaan op internet, maar ik heb ook gekeken naar hoe muziek een deel uit heeft gemaakt van mijn leven, al vanaf dat ik klein was. Ik hoop dat ik, terwijl ik deze vraag heb beantwoord, iets meer inzicht heb gegeven in mijn muzikale hart door de jaren heen. Over muziek valt nog veel te leren. En terwijl we bezig zijn met antwoorden vinden op alle vragen, blijft muziek een groot deel uitmaken van ons leven.